Srevidentie. Nasranangi. Onafhankelijkheid. Onafhankelijkheid is het in staat zijn van soevereiniteit en zelfstandigheid, waarbij een persoon, land of entiteit niet afhankelijk is van een andere partij voor besluitvorming of bestuur in zijn domein. Maar hoe onafhankelijk is onafhankelijkheid wanneer we afhankelijk moeten zijn? Hoe zelfstandig is zelfstandigheid wanneer zelfstandig zijn geen deel is van onze identiteit? Hoe vrij is vrijheid wanneer we moeten leven onder soevereiniteit? Ik hoop dat je me niet verkeerd begrijpt. We vieren inderdaad een heugelijk feit, zoveel jaar zelfstandig zijn van een ander. Maar houden we hem erbij? Het moralisme kwijnt weg van het nationalisme wanneer realisme over rationalisme uitblinkt. Besef je de behoefte die wordt bemind wanneer je het volkslied zingt? God zijt met ons, Suriname. Hij verheft ons heerlijk land. Hoe wij hier ook samenkwamen. Hoe wij, jij, ik, hij, zij, wij hier ook samenkwamen, tezamen nooit het land hebben verlaten en ingeburgerd zijn tot Surinamer. Aan dit grond, zijn wij verpand. Werkend houden we in gedachten, los te trachten van het onwaarachte door te zoeken naar integriteit, want recht en waarheid maken vrij. Al wat goed is te betrachten, dat geeft aan ons landwaardij. Zo. Oppo kondremang u oppo. Sranang grong, ik kari u. Het roept een kreet met diep verlangen naar hem. Eng. Pika, volku, ededegwe voor die no wan leer sabing. Maar jepi e verlusu ding die sap elespeki eng. A glory o defushi iniwi kondre, lobi nanga vertrosa waka anu in anu, let fasi nanga vrede o brasa den sref tapu, kreti o krokong na tapu gron tapu. So, wins op het tatakomoto, wie moet zetten kondre boeng? Wie? Wij? Niet ik een klein beetje. You wang. Of ibi wang anga eigen libi. Mama makandi, wide motanga. Gantangi. Telesi agadu buku. Adi buku de takai. Pele ikima, fo, feisi, teni. No nandi atale. Ta ambunu fide wawa. Abunu fide kusembe. Biga oto sembe tia dia ibanja. Atade hepi dai. Gantangi funu de sembe. O passa bunu daka. आप लोग में से जे बड़का मांगे है बने ओके चाहिए दूसरे के सेवा करेंगे teori puri teori tapa Sombong di si karusaan nanging andap asor kuwi dalane kachen. So. Strede voor strede. En no vrede. Pika. Gado de you fesiman. Eri libite na dete. Oui. Sa fiti kisrana.